De verbreding van de Zandijk bij Ierseke lijkt steeds dichterbij te komen, ondanks alle protesten. De Zandijk is het niet meer zo leuk als dat het geweest is en dat zal het ook niet meer worden. En verder in het nieuws vandaag. Een verdronken stad moet weer zichtbaar worden. En strooien en schaatsen. Goedenavond. Deze week is het erop of eronder voor de verbreding van de Zandijk. De smalle, kronkelige weg tussen de A58 en Ierseke, waar vrachtwagens en auto's elkaar nu rakelings passeren. Vanavond beslist het waterschap en vrijdag de provincie. Maar gisteravond werd misschien al wel de belangrijkste stap gezet. Een diep verdeelde gemeenteraad van Rijmerswaal stemde voor. Veel inwoners en bedrijven tussen de A58 en Ierseke zijn nog steeds voorstander van een nieuwe rondweg. Door de polder zou die moeten lopen. Maar dat is volgens de provincie veel te duur en daarom ligt er nu dus dat plan om de huidige route te verbreden. Maar daarvoor moeten wel een aantal huizen langs de route worden gesloopt en andere woningen zullen straks tegen een hoog geluidsscherm aankijken. Nou, collega Ariane Lafort hier bij mij in de studio. Gisteravond was jij daar erbij. Het ging er fel aan toe. Ja, 7 insprekers, een lijst met meer dan 1100 protesthandtekeningen, een brief van 69 bedrijven uit de omgeving die allemaal tegen zijn. Ja, dat tekent wel een beetje de sfeer. De gemeente moest beslissen of ze financieel gaat bijdragen aan die opknapbeurt, verbreden en verbeteren van die Zandijk, waarmee je dan eigenlijk per saldo definitief afscheid neemt van het idee van zo'n nieuwe rondweg. Er was veel emotie in de zaal. Wel of geen nieuwe rondweg tussen Ierseke en de A58 is een strijd geworden. Raadsleden kregen vervelende telefoontjes 's avonds en reacties op straat van voor- en tegenstanders. Voorzitter, ik trek het mij aan dat wanneer mijn integriteit in twijfel wordt getrokken, te meer omdat ik mij volledig heb ingezet om het bedrijfsleven, onze achterban en kiezers een stem te geven in deze zaak. Er ontstond gisteravond ruzie over de brief van de 69 ondernemers die oud-burgemeester Ton Verbree presenteerde. Daar zou mee gesjoemeld zijn. Helaas is ons inderdaad gebleken dat er bedrijven op deze brief staan die niet wisten dat deze brief namens hen verstuurd zou worden. En daar is ook geen toestemming voor afgegeven. De 69 bedrijven hadden een vreemde mail gekregen. En in die mail stond verwoord dat wanneer men niet voor 9 uur dezelfde dag reageerde, automatisch zijn of haar bedrijfsnaam toegevoegd zou worden aan de verstuurde brief. Hebt u enig idee wat u nu zegt? Dat u ook weer gewoon de heer Verbree voor leugenaar uitmaakt. En u gaat hem nu afbraken en afzeiken alsof het helemaal niks is. Uitvinden beneden alle pijl. Volgens Verbree maakt het niet uit dat er een paar bedrijven misschien per ongeluk verkeerd op de lijst staan van de tegenstanders. En het mag best zijn dat u zegt, ja, er zijn er 6, er zijn er 7, er zijn er 10. Dan nog zitten er in de 50 bedrijven op een gegeven moment die dat gezegd hebben. Dan nog hebt u de taak om daarnaar te luisteren en daarop in te gaan, want dat doet u niet. Ja, toch wel een hele opvallende, prominente rol voor Ton Verbree. Want je wordt geacht als oud-burgemeester om nieuwe bestuurders niet voor de voeten te lopen. Maar hij en ook andere tegenstanders zeggen, ja, er zitten in dit huidige opknapplan van de Zandijk, Molendijk, dat stuk weg, er zitten zoveel financiële risico's en ook zoveel jarenlange overlast brengt dat met zich mee. Ja, we moeten wel in actie komen. Maar ja, toch ging een meerderheid van de gemeenteraad van Rijmerswaal, die ging akkoord tot verdriet van veel aanwezigen in de zaal. Dus je kan zeggen, Rijmerswaal is om. En later van de week praten inderdaad nog het waterschap Scheldestromen en ook vrijdag de provincie Zeeland over het plan. Ariane, dankjewel. Het Openbaar Ministerie eist dat de TBS voor Joost W. uit Westkapelle nog een keer wordt verlengd met 2 jaar. De inmiddels 70-jarige man is veroordeeld voor seksueel misbruik van 8 jongens die daar geld of cadeautjes voor kregen. Hij kreeg in 2012 een gevangenisstraf van 2 jaar en TBS. Volgens het Openbaar Ministerie houdt Joost W. zich nog steeds niet aan de afspraken van de TBS-kliniek. Zo zou hij contact dat hij had met een 20-jarige man niet hebben gemeld en gegevens uit zijn telefoon hebben gewist. Daarom is volgens het Openbaar Ministerie meer vrijheid nu nog niet mogelijk. Maar volgens de verdediging is er niet genoeg onderzoek gedaan naar deze beschuldigingen. De rechtbank doet op 28 december uitspraak. Afgelopen nacht was het op sommige plaatsen in Zeeland min 5 graden, maar toch werd er niet gestrooid. Nee, dat klopt. We hadden vannacht een situatie waarbij de weg drogende was. Dus ja, als je geen nattigheid hebt, kan het ook niet bevriezen. En daarbij was ook nog de situatie dat er nog zout lag van een paar dagen geleden. Om te bepalen of er gestrooid moet worden of niet, zijn dit soort kastjes langs de wegen onmisbaar.
Op zo'n 30 plekken in Zeeland staan ze met bijbehorende sensoren. Er zit een speciale sensor in die glijbaarheid kan meten, waarmee wij kunnen zien of de weg nat is, of dat de weg droog is, of dat die gezout is. Vervolgens wordt ook nog in deze kast de luchtvochtigheid gemeten, de luchttemperatuur. En vervolgens wordt ook de dauwpunttemperatuur bepaald. En alle informatie gaat via de gladheidscomputer naar een applicatie op de laptop. En als dan bepaald wordt dat er gestrooid moet worden, betekent dat niet automatisch dat dat in heel Zeeland gebeurt. 6 regio's worden apart bekeken en dan is het zaak om er snel bij te zijn. Dus wij bepalen het punt wanneer een weg zou kunnen bevriezen en rekenen dan 2 uur terug en dan starten we de strooiactie. En dat zal ook de komende tijd nog regelmatig nodig zijn. Het gaat niet om een baan van Olympische afmetingen, maar in Wolfertsdijk wordt er al geschaatst op natuurijs. Een trapveldje bij speeltuin De Malle Molen is onder water gezet en het ijs is nu al goed genoeg om op te schaatsen. Ja, we zijn super tevreden. En gewoon weer trots dat we met z'n vieren voor elkaar gebokst hebben om dit voor elkaar te krijgen. En je weet nooit wanneer het de volgende keer weer komt. Dat kan best een poosje duren. Hoe lang was het geleden? 2 jaar bijna. 18 maanden, 19 maanden. Morgenmiddag ook zon, misschien 5 graden. Hoe lang ga je hem goed houden? Ja, we hebben best veel schaduw op de baan, dat is wel gunstig. Dus als die morgenmiddag overleeft, dan kun je het misschien tot zaterdagavond rekken. Dit hebben wij nog niet. Oh, wat leuk. Ja. Leuk toch? Hier zijn we ontzettend blij mee. Hartelijk leuk. Opvallende voorwerpen vanavond in de eerste aflevering van Ik ben van 1953. Collega Mirjam van Wouwen en Mark van Velzen van het Watersnoodmuseum zijn in Kortgene. Het is een Zeeuws paardenmes. En het is gemaakt door mijn vader. Wat staat erop? De redding van mij met watersnoodramp. Ik ben echt diep onder de indruk van dit paardenmes. Vooral vanwege alle details die hierin zijn. En uw verhaal en hoe dat hierin gekerfd is, dat is uniek. Het hele verhaal en nog veel meer. Vanavond, elk uur, na het nieuws. Let's go. Dan naar de Felixvloed van 1530. Die maakte in één klap een einde aan de economisch florerende stad Reimerswaal. De derde stad van Zeeland verdween compleet in de golven. Maar nu moet Reimerswaal weer zichtbaar worden. En daar moeten een broedeiland, getijdenbakken en een informatiecentrum met restaurant bij gaan helpen. Zo zag de stad Reimerswaal er zo'n 500 jaar geleden uit. Maar nu ziet de stad er zo uit. En als het aan architect Ro Koster ligt, komt daar de komende jaren verandering in. Deze stad is bijna een voorbeeld over de toekomst die ons te wachten staat. Aan de ene kant gaat het over hoe krijgen we die toekomst verbeeld. En dat we eigenlijk verschillende ontwikkelmodellen maken. Dat je niet alleen maar probeert met harde opgaves, bijvoorbeeld hogere dijken, die klimaatverandering aan te kijken. Maar dat je dat misschien ook met de natuur kan doen, maar ook met cultuur. Volgens Koster is het niet alleen een kunstobject om de stad te verbeelden, maar ook een project om de problemen die er in de omgeving zijn, zoals zeespiegelstijging, zandhonger en de lage biodiversiteit, eventueel op te lossen. De waterveiligheid gaan we proberen op te lossen met golfdempende oesterriffen die dan de stad bijna verbeelden. Of een vogeleiland die in de vorm zit van het stratenpatroon, waarin het in één keer een broedeiland is om eigenlijk die biodiversiteit op te vangen. Of bijvoorbeeld getijdenbakken in de berm, de dijkberm te zetten. En die getijdenbak is dan in de vorm van een oorspronkelijk huis wat daar ooit gelegen heeft. Een bijzonder initiatief dat onderdeel moet worden van het Geopark Schelde Delta. Een keurmerk van UNESCO om te benadrukken hoe bijzonder onze regio is. Dit is de Michelinster voor eigenlijk de zuidwestelijke delta. Het gebied waar Zeeland in ligt als het gaat om de natuur, de omgeving, de ontstaansgeschiedenis en de hele historie. En daar zijn we natuurlijk behoorlijk trots op dat het de Michelinster verdient. Als het aan Koster ligt, komt er ook een museum in de vorm van een herberg met voorwerpen uit het depot van het museum Boijmans van Beuningen. En dan dat je kan eten, het recept uit 1500, met het etenswaar uit de streek, tussen zeekraal en kreeft en weet ik veel wat. En dat je dat dan eigenlijk aan de tafel zit, waarin je de spullen van het museum ook echt in de vitrinetafel ziet zitten, waar je aan zit te eten. Dus het bord waar je van eet, zie je eigenlijk in het echt ook in je tafel liggen. De wens om een geopark te worden geldt natuurlijk niet alleen voor de stad Reimerswaal, maar voor het hele Schelde-Delta-gebied.
We denken dat we met dit keurmerk kunnen laten zien aan onze eigen inwoners, aan onze gasten, ook aan wetenschappers, dat wij in een heel uniek gebied leven. Waar die Schelde natuurlijk een hele belangrijke factor is, die voor unieke natuur zorgt en die ook eigenlijk de geschiedenis van honderden jaren laat zien aan ontwikkeling in het gebied. De aanvraag is inmiddels ingediend en de provincie hoopt dat de Schelde Delta in 2023 officieel de status van UNESCO Global Geopark zal ontvangen. Uiteindelijk was het best een mooie dag, maar we begonnen nog met flink wat bewolking. Daarna dus felle zon. De temperaturen bleven wel steken rond het vriespunt. En ook morgen dan aan de kust eerst glad door een sneeuw- of een regenbui. Dus oppassen geblazen wat dat betreft. Verder is het wisselend bewolkt en dus minder zonnig dan vandaag. Nou, tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Het laatste nieuws vind je natuurlijk altijd in onze app en ook op omroepzeeland.nl. Ik wens je voor nu nog een hele fijne avond en graag tot morgen.